Gewonnen? Ja man. Ja, ik heb rustig chappen. Ik ga winnen. Hij geniet van eten. Ik ga winnen, zeg ik nog steeds. Holy shit, daar. Dat gaat het dan niet meer. Heerlijk. Oh. 1200 abonneer. Sorry boys. Ja, dat ook niet, hè? Snap je bro? Probeer. Later. 4 minuten 25 had je. Echt snel, ja. 4 minuten 3. 4 minuten 4. Ja, Shiffy. Hoppa. Mogen jullie het nog een keer proberen? Geen nieuwe baas. Nee hoor. Voor wie? Voor wie? Precies, voor niemand. En voor wie doe jij het dan? Voor mijn volgers. Ja. Dus Voor de mensen die kijken. Wat ik heb gezien, sprak mij niet aan. Pardon. Een hele speciale bericht voor jullie. En peace. Even laten weten wat ik ervan vind. Ik heb deze besteld. Gewoon relaxed. FaceTime. Boeren laten. Toch Ro? Ja. Was even gezellig met je. Ik ga nu lekker naar huis. En zeg maar dierenvriend. Nou.